Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Helaas enkele verschillende, nogal ernstige incidenten. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Er is een man doodgeschoten in de Makreelstraat. Het is vanochtend gebeurd. Volgens de politie is de man doodgeschoten terwijl hij op zijn poort zat. En volgens berichten op sociale media reed er iemand langs op een fiets in het zwart gekleed en heeft meerdere keren geschoten. De man is kort erop overleden en het is de eerste moord van 2025. De politie heeft de zaak in onderzoek. Leden van de kustwacht aangehouden. Het gebeurde gisterochtend. Later op de dag heeft het Openbaar Ministerie meer duidelijkheid gegeven over de arrestatie van 4 kustwachtmedewerkers en 1 voormalig lid van de kustwacht. Het onderzoek richt zich onder meer op het plaatsen van apparatuur op de boten van de kustwacht. Daar zouden deze mensen bij betrokken zijn, zodat criminelen kunnen zien waar de boten van de kustwacht varen. Het is een ernstige zaak en het Openbaar Ministerie neemt het ook hoog op. Er zijn 3 onderzoeken en zoals gezegd in totaal 5 mensen aangehouden, maar meer aanhoudingen worden niet uitgesloten. Lo Martinez blijft voorlopig vast. Voor de tweede keer is het verzoek om de politieke leider van de partij CEM, Miguelangelo Lo Martinez, vrij te laten door de rechtbank afgewezen. De rechtbank in eerste aanleg heeft gisteren het verzoek tot annulering van de voorlopige hechtenis en het verzoek tot opschorting van de voorlopige hechtenis afgewezen vanwege de ernst van de zaken. Op 5 november vorig jaar werd Martinez gearresteerd op verdenking van drugshandel en witwassen van geld in de jaren 2019, 2020 en 2023. Dan was er een poging tot moord in Salinha. Gisteren is er een poging tot moord gemeld bij de politie. Het gaat om een man die boodschappen deed bij een supermarkt in Salinha. En toen hij naar buiten kwam, kwam er iemand anders op hem af, plaatste een pistool tegen zijn hoofd en probeerde te schieten. Het pistool bleef meerdere keren haken en uiteindelijk is de vermeende dader weggevlucht. Het slachtoffer was natuurlijk zeer in paniek en ook de mensen daaromheen hebben geschokt gereageerd. De politie heeft de zaak in onderzoek. Corendon biedt excuses aan en het gaat over een vliegtuig dat uiteindelijk niet weg kon. Passagiers van Corendon die ervoor kozen om niet gisterochtend naar Nederland te vliegen, hebben nu de mogelijkheid om op 24 januari te vertrekken. Dat meldt Extra vandaag. Het komt omdat een eerder vliegtuig vanwege problemen niet kon vertrekken. Toen de mensen voor de tweede keer weg wilden gaan, waren er ook technische problemen, onder meer met het airco van het vliegtuig. En nu moeten sommige mensen tot 24 januari wachten. Corendon biedt haar excuses aan en onderzoekt wat er precies is misgegaan. Ribeiro terug op lijst PAR. Voormalig minister Norberto Ribeiro keert terug op de lijst van de partij PAR. Hij staat op de 15e plaats, dat schrijft de Extra vandaag. Ribeiro was onder meer eilandraadslid, maar ook minister voor de PAR en gevolmachtigde minister van Curaçao in Washington. In 2010 stapte hij over naar de Democratische Partij. Hij wilde die partij terug in het parlement brengen, maar dat lukte niet. Uiteindelijk is hij in 2016 weer terug in de politiek gekeerd via Corção de Nostur van Amparo dos Santos. Daar werd hij kandidaat-minister en vertrok van die partij. En nu keert hij terug bij de PAR op, zoals gezegd, de 15e lijst. Nummer 1 op de lijst van de PAR is Quincy Girigori, nummer 2 Shaheen El Hagen. Rechter behandelt hoger beroep NLS-zaken. Het ging om 2 hoger beroep in de zaken tegen leden van de No Limit Soldiers, de zogenaamde Themis-zaak. In de eerste zaak staat een man terecht die eerder veroordeeld is tot 14 jaar gevangenisstraf, Robert L. Hij wordt ervan verdacht lid te zijn van een criminele bende, betrokken te zijn bij 2 moorden, 200 kilo cocaïne te hebben gesmokkeld en geld te hebben witgewassen. Daarvoor was hij tot 14 jaar veroordeeld, maar het OM had 22 jaar geëist. Gisteren beriep Robert L. zich op zijn zwijgrecht. Vandaag gaat de zaak verder. En in een andere zaak, ook in de zaak Themis van de No Limit Soldiers, stond Charlton L. terecht. Hij is eigenaar van een truckipang en zou 23 miljoen gulden hebben witgewassen. Hij is eerder veroordeeld en nu in hoger beroep ontkent hij elke betrokkenheid. Ook die zaak wordt vandaag verder gevoerd.
We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, waar er sprake is van een aanhoudende zorg voor het aantal vuurwapens in de gemeenschap. De politie laat weten dat er vorig jaar al meerdere keren was gewaarschuwd en ook veel controles waren gehouden. Dat wordt dit jaar verder gegaan en ook zullen er zwaardere consequenties zijn voor mensen die in het bezit zijn van vuurwapens. In de afgelopen week heeft de politie alleen al 6 vuurwapens in beslag genomen. Onder meer bij minderjarigen op school, bij een huiszoeking in Sint-Pieters en naar aanleiding van schietincidenten in het weekend. Afgelopen maandag heeft de politie bij een man een vuurwapen in bezit aangetroffen. Hij is gearresteerd en opvallend is dat hij een week geleden was vrijgelaten vanwege een eerdere arrestatie wegens wapenbezit. Dan gaan we naar Curaçao, waar morgen een grote militaire oefening plaatsvindt. Van 22 tot 31 januari vindt op Curaçao de oefening Caribbean Jokja plaats. Ruim 120 militairen en 30 voertuigen van Defensie trainen tijdens deze oefening verspreid over het eiland. Er zijn oefenscenario's onder meer op de Hato-vlakte, Fuikbaai, Corratebak, Santa Cruz en Wacau. Dan was er viering van het Chinese nieuwjaar. Gisteravond, de consul-generaal van China had verschillende mensen uitgenodigd bij Zeng's restaurant. En het was een mooie bijeenkomst voor de Chinese gemeenschap. Een heel prettig nieuwjaar. Happy New Year en dat staat dit jaar in het teken van de slang. Dan gaan we tot slot nog naar Colombia. Daar is de afgelopen dagen veel geweld geweest, vooral in het gebied met de grens met Venezuela. En dat leidt ertoe dat in Tibú, een Colombiaans stadje aan de grens met Venezuela, er een gebrek is aan grafkisten. Er zijn in de afgelopen dagen minstens 100 mensen om het leven gekomen. En dat leidt tot heel veel commotie in het stadje. Maar bijvoorbeeld ook uit angst bij de uitvaartondernemers voor represailles. Het is een zeer gespannen situatie en dat is een gevolg van een opgekomen gevechtshandelingen tussen militante leden van de rebellengroep ELN en de leden onder meer van de FARC en het leger. Het is een hele chaotische situatie die natuurlijk met veel zorg wordt bekeken door de rest in Colombia. Laten we hopen dat het zich verder niet ontwikkelt in meer geweld. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alles voor u in de gaten houden op dit gebied. Al het nieuws in de omgeving en we hopen dat morgen weer te kunnen doen en dat u weer kijkt. Het allerbeste, tot ziens. Dag.